Goedemorgen, zo, daar zijn we weer. Lekker geslapen hier zo in dit appartementje. En klaar voor dag 2. We gaan naar Hollywood. Good morning, life. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. I feel like a millionaire. I feel like a millionaire. Whenever she comes around, whenever I hear that sound, I feel like a millionaire. I feel like a millionaire. Whenever she comes around, whenever I hear that sound. Ondertussen lopen we in Beverly Hills op Rodeo Drive. Anouk die wil eventjes window shoppen. Maar hiervoor waren we eerst nog even op de Mulholland Drive. Dus daar hebben we ook wat gefilmd, dus die beelden kan je nu even bekijken. Whenever I hear that sound. Ondertussen is Anouk even aan het turken en we hebben de auto even geparkeerd. Maar we gaan nu naar de Walk of Fame. I went to the moped store, said fuck it. And the salesman's like, what up, what's your budget? And I'm like, honestly, I don't know nothing about mopeds. He said, I got the one for you, follow me. Ooh, it's too real. Chromed out mirror, I don't need a windshield. Banana seat, a canopy on 2 wheels. 800 cash, that's a hell of a deal. I'm headed downtown, cruising through the alley, tiptoeing in the street like ballet. Pulled up, moped to the valet. White walls on the wheels like mayonnaise. Dope, my crew is ill, and all we need is 2 good wins. Got gas in the tank. We hebben net even lekker tussen de sterren gelopen en we lopen hier langs en dan zien we gewoon daar het Hollywood zijn. Echt super tof. Maar nu gaan we weer terug naar de auto, want we gaan naar het laatste wat we vandaag gaan doen. En dat is de verrassing die Anouk voor mij heeft, dus ik ben heel benieuwd. Nou, Anouk heeft echt het vetste cadeau, want we zijn hier nu bij de LA Lakers en we gaan een game kijken. Dat was de wedstrijd, helaas hebben ze verloren, maar ja, niks aan te doen. Het was wel super tof en nu gaan we naar het hotel toe en dat is het dan maar weer voor vandaag, denk ik. Ik denk dat we wel genoeg gedaan hebben. Inderdaad, morgen weer een leuke dag. Ciao!